Dit is Gerrit Wiersma, cv-monteur van beroep en joert vooral druk met het onderhoud van chattels. Ik draai nou de brander om, zodat die weer goed veilig zit. En de chattel is van vrouw Van der Meij van Tietjerk, die er net van houdt om in de kjel te zitten. En daarom om een oor lier naar haar cv lid. Het is correct als met de auto. Dat maakt ik zo nou en dan naar worden. Een grote beurt of een lietsbeurt. En dat maakt met de chat lek. En dat is nu hopelijk gebeurd. Nou, onderhoud moet altijd gebeuren natuurlijk. Als je dat er zondag genoeg riet en zondag genoeg draait. Nou, dat is mijn ketelek zo. Ja. Maar kun je zwier in een probleem komen als je dat net door het onderhoud? Ja, het kan wel eens raken, ja. Wat is dat raken hier? Nou, ik ga ze wel eens in de fik houden. Zo is het wel, ja. Annelies van der Meer van Dokkum kan mij praten over stikkende cv's. Vrienden Wieke wie het er niet wel heel koud in haar kleerwinkel. En dat bleek dus ook. De ketel deed het dus even helemaal niet meer. En wat denk je dan? Armoe. Wat een armoe. Dan besef je even hoe gewoon je het vindt dat je in een warme omgeving leeft. En hoe fijn dat eigenlijk is. Wij wisten ook wel dat onze ketel oud was. Erg oud. 27 jaar. Dus hij was van een dusdanige goede kwaliteit dat hij het zo lang heeft gedaan. En ja, dat konden we dus niet. Hij was gewoon echt stuk. Dan maar eens jaren hoe het aanrent mevrouw Van der Meij haar cv. Het liep het er goed uit te zien. Nou, hij wil wel even skin. En ik ga hem nou even naaimeten en zo. En nou is het klaar. Ja, hij ziet er wel goed uit, ja. Wat is nou het eerste waar je op letten? Nou, natuurlijk dat het skin is. En ja, hoe het eruit ziet. Zo, als het hem zo ziet. En ja, daar zullen we naar de afstelling. Hoe het werkt en hoe het de afstel staat, hoe het zijn rendement is natuurlijk. Dat is waar het bijna schudden. Nog even het wetter bijvullen en daarna baant de cv weer as van ouds.